zijn we bij jou. De perfecte krul. Vertel. Ja, nou ja, ik zie natuurlijk heel veel in het straatbeeld en in bladen en op tv. En het viel me ineens op dat ik zoveel krullen zag. En zelfs mannen met heel veel krullen. Dus ja, toen ben ik toch maar eens even op onderzoek uitgegaan. En ja, ik heb de kapper gevraagd. We gaan even kijken. Krullen is het echt dit seizoen. En dat komt door de combinatie van nieuwe technieken en nieuwe producten die het mogelijk maken om de krul echt een nieuwe flow te geven. Nou, niet alleen krullen is de nieuwe trend, maar het draait om specialisme. Dat is een nieuwe trend binnen ons vak. En krullen is daar één van. Er zijn een heel legio aan nieuwe technieken en producten die ervoor zorgen dat wij krullen echt volledig tot zijn recht kunnen brengen. Als ik nou op Facebook kijk, dan komen er allemaal van die krullengroepen voorbij. En ik zie in die groepen zelfs dat er gewoon speciale krullenkappers zijn. Hoe zit dat nou? Ja, dat klopt. Dat zijn gewoon dames of heren, die zijn kapper en die zijn volledig getraind op het knippen van krullenhaar. Die kun je precies vertellen hoe je daarmee om moet gaan en hoe die ervoor kunnen zorgen dat de krul volledig tot zijn recht komt. Dan ga ik even een technische vraag stellen. Is er een zo'n groot verschil tussen stijlhaar en krulhaar? Het verschil van krullen en recht haar is de textuur. En er zit een elasticiteit. Ieder haar is een soort elastiek, of het nou recht is of krul heeft. En die elasticiteit, daar draait het om. En die moet goed zijn, wil het haar echt goed krullen. Dat is zowel als je een natuurlijke krul hebt, dan als je het haar permanent. Dus ook heel veel mensen laten nu hun haar permanent. Ja, en wat het allerleukste erin is de heren. Heren doen steeds meer, jongens, dus heb ik het over 16 tot 25, die doen steeds meer hun bovenhaar gewoon echt hele kleine krulletjes maken met permanent. En die laten dit opscheren en hebben dan wel behoefte aan een product waardoor het haar echt gewoon lekker over het gezicht heen valt. Zonder dat het plakt, zonder dat het hard wordt. Dus met de feestdagen allemaal vol met de krultang. Krultang? Gewoon Nee. krullen knippen. Krullen knippen? Niet krultang. Ja, Natalia, ik begrijp, als je krulhaar hebt, dan heb je een speciale kniptechniek. Ja. En je kunt dus, als je stijlhaar hebt, moet je dan een permanentje laten zetten. Ja, daar komt het eigenlijk op neer. Ik mocht er niet met de krultang aan. Nou ja, ik föhn iedere dag mijn krullen uit. Ja, dat moet ik misschien ook maar eens gaan laten. Dus ik denk dat ik ook maar eens langs de krullenkapper ga. Dus kijken, misschien sta ik hier de volgende keer wel met een bos krullen. Ja, dan zie je dan mannen al of jongens dan met een krultang krullen maken. Nou, ik heb dus nu wel echt al jongens gezien met permanent. Ja, dat ze echt, en dan noemen ze dat verschillende dikte en rolletjes. Dus hebben ze aan de voorkant een grove krul. Ja, ik heb me helemaal laten uitleggen. En aan de achterkant een fijner krulletje. En ja, dat schijnt dus nu helemaal de trend te zijn. En je ziet het echt vooral bij jongeren nu opkomen. Maar ik ben heel erg benieuwd wat de oudere generaties daarmee gaan doen. Nou, let op de oude generatie. Ik kan me herinneren, in de tijd van Duran, ja, zo oud ben ik al, had je ook de mannen gepermanente koppen, ze echt een soort pruik hadden. Ja. Het zag er wel niet uit, dit ziet natuurlijk veel beter uit. Maar het was inderdaad, het komt weer terug, maar dan natuurlijk in een andere vorm. Ja, andere vorm. Ja, mij viel het al meteen op. Misschien gaat het je nu ook opvallen als je erop let. Als je langs de billboards gaat op straat, alle reclameuitingen zijn steeds meer mensen met krullen. Dus ja, krullen wordt het helemaal.